zo zal het maar blijven gaan. In het pleitje waar ik woon. Eerst even alle negativiteit en boze geesten uit deze gemeente verjagen. Maak zoveel lawaai als jullie kunnen. We wilden het wel even een statement geven vandaag. Even een signaal afgeven, absoluut. Is dat gelukt, denk je? Nou, als ik de opkomst zie, dan vind ik het toch wel jammer dat heel veel mensen gewoon thuis blijven. Je had natuurlijk het signaal duidelijker kunnen overbrengen als het hier echt helemaal vol was. Dat was op dit moment niet, maar ik ben tevreden. Maar wie heeft hier de macht? Wij burgers. Dus laat jullie horen. En het komt erop neer dat wij een gezamenlijke historie hebben in deze regio. En dat die historie, daar zit de kern van het probleem. Wat mij opviel is dat het CDA wel aanwezig was, maar geen spreektijd had. Nee, ik heb inderdaad heb ik een drietal mensen heb ik uitgenodigd om een begin te maken voor te spreken. Naderhand heb ik dus op sociale media nog een oproep gedaan. Maar van het CDA is er geen melding binnengekomen. D66 heb ik ook nog eens gevraagd, ook Kim Schmitz van GroenLinks. Maar nee, helaas, die waren er niet. Jammer. Wie dat hier bij ons zo heet, het meest wordt gelachen, soms is het ook leed. Maar ik heb ze al gehouden, een handje op je schouder. Beste mensen, ik ben heel trots op onze regio. Nu verder? Morgen stemmen en dan zullen we zien wat er gaat gebeuren. Ik hoop dat het inderdaad de goede partijen zijn die wat voor samenwerking willen gaan. En een betere verdeling in deze gemeente. Want Michel, wij willen dat de inwoners weer trots worden op Sittard-Geleen. En dat de trots een boost krijgt, zo stond het in de uitnodiging. Bekijk ze het slagsworpen, dan sluit daarin Sittard-Geleen. En heel dun sluit daarin Borren. Heel dun, dus het sluit nog in zijn eigen slagsworpen. Dan denk je, ja, wat best voor een wethouder is dat een eigen wapen het kent voor de naam van de gemeente insluit. Ja, het wordt gewoon vergeten, dus ja, wat moet ik dan met zorgen? Veel willen niet weer dat nieuwsuur hier over de vloer komt. Daar heb ik eigenlijk helemaal geen zin in. Behalve dan als er gaat trots is, of dat gaat eens over trots en die grootje op kunnen zitten. Dan wil ik weer dat ze terugkomen en dat ze kunnen zien wat we dan samen bereikt hebben. Ik hoop dat jullie morgen allemaal gaan stemmen en vooral een stem uitbrengen op partijen die tegen verdeeldheid zijn en voor samenwerking. We houden samen.